maar voordat je die eerste hebt gevonden, dat is niet zo eenvoudig. West-Zeeuws-Vlaanderen is een van de belangrijkste leefgebieden van de boomkikker in Nederland. In het voorjaar kun je de kikkers flink horen kikkeren, maar dat was jarenlang niet het geval. We hadden nog 3 locaties waar de boomkikker voorkwam. Aardenburg, Retrangement en bij Katzand in de Kiewitepolder. En op het dieptepunt hadden we in totaal 150 boomkikkers. Nou, dat is geen levensvatbare populatie. En er is heel hard aan gewerkt door verschillende organisaties. Er zijn een heleboel natuurgebieden aangelegd. Er zijn poelen zijn er opgeschoond. Er zijn ook nieuwe aangelegd om een stepping stone te maken voor die boomkikker naar natuurgebieden. En dat heeft inmiddels zijn vruchten afgeworpen. En daar zijn we ontzettend blij mee. En ook wel een beetje trots dat het allemaal gelukt is. Theo Arnoud zet zich al 30 jaar in voor de boomkikker en weet nog goed hoe weinig er in de jaren 90 waren. De eerste excursie die ik meemaakte, dat was op 2 juni 1996 in de Knokkert, een natuurgebied bij Katzand. Ik weet, dat was toen onder leiding van Hans Verhagen, die toen nog boswachter was bij Staatsbosbeheer. En we waren met 20, 30 mensen en er was 1 persoon die een boomkikker hoorde. En dat was Hans Verhagen, de rest van het publiek niet. Sinds die tijd ben ik wel een beetje bevangen door de natuur sowieso en dan in het bijzonder de boomkikker. Ook omdat er natuurlijk een heleboel aan vasthangt. Het is niet alleen die boomkikker, maar ook andere amfibieën profiteren ervan mee. En ook andere dieren. Als het met de boomkikker goed gaat, dan gaat het met de natuur ook goed. Om te weten hoe het met de boomkikker gaat, moet je ze tellen. Maar hoe doe je dat eigenlijk? We vragen het boomkikkerteller Fred Schenk. Ja, nou, dat klinkt eenvoudig natuurlijk. Hè. Tellen, dat kunnen we allemaal. 1, 2, 3. Maar bij boomkikkers is het dan toch ook op geluid. Niet alle boomkikkers maken hetzelfde geluidje. Dus je hoort er links van je 1 en rechts van je 1. En voor je hoor je er 1. En dan komt er ineens een hele hoge toon bij. En dan denk je, ja, er zijn er 4. En dat, als je jarenlang daarmee bezig bent, dan kan je dat soort aantallen heel makkelijk op een afstandje inschatten. En dan daarna kan je nog je eigen telling min of meer controleren door in de oever van de voortplantingspoel wat te schijnen met je zaklamp. En dan denk je van, nou, ik hoorde daar 5, maar hoeveel zie ik er dan? Nou, meestal kom je dan aan 5, maar soms kom je dan al aan 10. Dus het is toch ook weer niet zo eenvoudig. Maar als je daar jaren mee bezig bent, dan lukt dat. In eerste instantie dat tellen lukt sowieso, want dat hebben we allemaal geleerd. En daarna gaat dat inschatten ook eigenlijk een beetje automatisch. Is het nog nodig dat ze geteld worden of is dat iets van het verleden? Nou, in het verleden, we weten dat het heel slecht ging. En toen was het heel belangrijk om te tellen, om te weten waar zitten ze überhaupt. Inmiddels is dat enorm uitgebreid. En hebben we ondertussen een team, dat zijn allemaal vrijwilligers die in de avonturen tellen, van zo'n 17 man. Die proberen we zo dicht mogelijk op elkaar, het liefst op dezelfde avond, maar het gebied is zo groot dat lukt niet. Maar zoveel mogelijk in 1 kort tijdsbestek alle gebieden te tellen. In de voortplantingstijd zitten ze in de buurt van die voortplantingswateren en zitten ze overdag in het struweel. Niet echt in bomen, maar in het struweel. En dan tegen de avond, als het donker gaat worden en het een mooie avond is, 15 graden, een beetje vocht in de lucht, dan trekken de mannetjes naar de poelen toe en die gaan aan de randen van de poelen of in de poel hun best doen om de vrouwtjes te roepen. Als mensen nu zelf op pad gaan en denken, ik wil ook eens zo'n boomkikker zien, waar begin je dan? Ja, dan zou ik toch zeggen, bezoek de ballen van Retrangement of een Aardenburgerwandeling maken. En dan vooral, zeg maar, augustus, september. Daar heb je heel veel kans, maar dan moet je erg goede ogen hebben. Zoeken in de bramen. Want ik heb al een keer dat ik een stuk of 4, 5 bij elkaar zag. Maar voordat je die eerste hebt gevonden, dat is niet zo eenvoudig.